Het is alweer de 11e keer dat hier in Koortstille de Survival Run organiseren wordt. En alle jaren doen er meer mensen om mij. En alle jaren doen wij ook verslag van die Survival Run. En alle jaren zeggen wij op een redactie, die mensen dogen net. Waar doet dat nou, zo'n Survival Run? Het is gekkenwerk, of net Janko? Nee, het heeft met gekkenwerk niks van de waan, Simone. En je komt hier al jaren. En het lijkt mij wel mooi dat wij hier te geren doen dagen eens even nog eens doen. Wat moet we nou als tarieting nog meer doen? Nou, ik ben warm. En we mogen een keer mooi even in het centrum staan. Wat loop je mee nou zo? Want het is toch puur gekkenwerk? Ja. Maar het saboteren al. Hij is op terrein komen. Hij is terrein. Wat is het aan? Rondje om het veld heen. 3, 2, 1. Dat kan ik zeggen natuurlijk. Dat kan ik. Juist. Ja! Oh, en nou? Ja. Meester? Ja. Nou. Kom maar. Ja! Nou. Ja! Niks meer aan anders. Oh, jij hebt er de buik van echt weer. Ik heb geleerd. Je moet er eerst even goed in de sjen. En nou? Oh, en nou dan? Er wordt heen. Gewoon erop lezen gaan nou. En dan? En dan uitrusten. Oh my god. En nou dan? Ja, dan moet je er aan de andere kant af. Hey vriend. Nou, gewoon zitten hier, dat is leuk. Kijk die pot nou wel los, gewoon zitten hier. Ja? Ja, dan moet dit houtje jongen uit. Dus het is een licht stukje, samen kleed. Helpen! Sneller! Kom op Simone, kom op! Dit is gewoon genieten! Ja, tempo! Tempo? Ah, klappen! Ik begin het heel goed meer gekkenwerk te vinden! Helemaal super! Let's go, girls. Gewoon aanlopen zo vlug mogelijk. Ik ga je als eerste. Ik wil dat we nou ongeveer op de helft zitten. Janko, ben je nog haast op de helft? Ja, dat dacht ik wel. Oké, want zo. Jerms. Ja. Ja, volgende! Hoi maar! Ik had het idee dat dit meer voor apen is, Femmer. Ja, shit, die kennen dat. Doe jij geen beter? Ik jou niet verliezen. Het wordt hem net. Vind je het nog steeds mooi? Ik vind het geweldig. Genieten. Echt, het is leuk. Nee. Oh, alles doet me zeer. Dat kan ik je wel vertellen. Maar nog in in zijn boog zitten, maar weet ik nog, hè? Heb je een beetje behouden? zijn dus Simone helemaal goed. Dan even proberen te staan. Hartstikke leuk. Ja.
Simone Schepper, ze hebben het voor elkaar gekregen. De Bel! Ook aan de finish gekomen. Ja, ik al. Heerlijk, jongens. Dit is nou genieten. Puur genieten.